In de hal van de treien is een sport- en spulmiddag georganiseerd voor de band die het juster om elkaar binnen. 164 vluchtelingen gingen van de crisisopvang in Frieseveen naar de crisisopvang in Frinscher. 20 mensen weigeren juster om in de bus te stappen. Ze hebben haar nocht van alle gesleep. Zaid vlechte uit het Syrische Damascus. Hij stapte juster wel gewoon op een bus, maar begreep het gevoel. We are going to camps, to other camps and tents and stadiums, and we're moving all around Netherlands. We didn't stay, we didn't get rest till now. Since we left Syria, till this moment, we don't get rest. We really want to rest. Ontsneunk is hier blijven, maar wat er daarna gebeurt is onwis. We want to know what will happen to us. They give us a little things. We have to understand that. These people, they are not, they are not idiot people. They are all education people here, young people. They know everything except this situation. De toekomst van deze mensen is onzeker, maar voor jou doen de vrijwilligers uit Frinscher haar best om de dag wat noffelijker te maken. En je kent ze dan maar een paar tellen en die band die vleien je aan. Nou, dat ze een goal maken, ja, voor u is dat heel normaal. Ja. Maar dan kun je gewoon wel merken dat ze, ja, wel, denk ik, dus ik ben meer en ik denk behoefte hebben om toch een soort met de arm om me heen. En nou, ik dat door middel van sportwankje, dan is dat gewoon super mooi.